ging pas 15 het veld in, wat eigenlijk niet super goed was. En, het ging direct redelijk hard daar van achter en het lag echt op de rekker. En daardoor kon ik niet goed opschuiven de eerste twee toeren. En ja, de derde toer heb ik toen met ingang van het veld kunnen opschuiven naar de vierde, derde plaats. Waardoor dat ik toch tussen de mensen zat van voor. En, toen een ronde later zaten we met de ploeg heel goed vooraan en hebben we het ploegenspel een beetje kunnen uitspelen. Wat dat dan uiteraard in ons voordeel was. En dan hebben we gewoon zo hard mogelijk proberen te rijden en proberen af te houden. Maar ik voelde wel dat Wout, hij kwam rap en het was een goede metgezel denk ik voor van voor. En we hebben dat even kunnen houden. Toen kwam Pauwels en ja. Toen was het een beetje koersen, iedere keer proberen en ja, Wout was wel een beetje sterker, denk ik. Hoe analyseer je nu je eerste crossen van het seizoen? Eigenlijk heel tevreden. Ik ben in Zwitserland gestart met een overwinning, wat een droomstart was. En Vegas was niet slecht, had beter gekund denk ik, maar een beetje omstandigheden en ook een beetje geluk hebben daar. Het zat misschien niet helemaal mee voor mij. Maar ja, vandaag ben ik zeker tevreden met mijn derde plaats. Ik hoop dat ik dat kan aanhouden en dan hoop ik nog veel op podium te staan.